ONS en Harkemasse Boys wraksel je in zondigste derby. Wolvergeerde Jouwer in groot spektakel in eerste klasse F. En hudde wien voor NK surfen op Lauwersmarkt. Dit is de sport van maandag 15 oktober. Goeien en welkom bij Poppenslag. Voetbal en surfen, maar ook volleybal in deze uitsturing. De vrouwen van VC Snits binnen werden onder competitie begonnen. 2 keer moesten ze spelen dit weekend. En wij winnen bij de eerste wedstrijd thuis in Peelpoes. Maar we beginnen met voetbal, met de Frieske krijker in de haatklasse sneun. De derby tussen ONS en Harkemasse Boys wordt al spelen zo'n 1952. Sneun stier de 70ste editie op het schema. ONS stiet in de top 3 wiels de Harkieten onderaan staan. Doch wieder van het verschil op de ranglist neer te vernemen op het veld. Want de laatste minuut bleef het onduidelijk of er een winnaar komen zou. ONS, hier verleden week de eerste nederlaag. En Harkemasse Boys wachten nog altijd op de eerste oerwinning. Dus de belangen voor beide ploegen binnen Grut. In een reinerig stadion op Snits is het ONS wat de Boppeton viert. Maar hier de eerste mogelijkheid voor Ale de Boer. Maar ook Harkemasse Boys gaat op jacht naar de treffer. 6e minuut van de wedstrijd. De voorzet en de kopbal van Heinz Boersma. En die had de pech dat het aluminium in paard stiert. Een aardig begin dus van deze zondigste derby. Maar ONS is wel degelijk in die beginfase de sterkere ploeg. Mooi paaske Koetie González op Sander van der Heijden. En die omspielt Jacob de Vries. En daar is dan de openingstreffer van Mark de Vries. Prachtig uitspelen. En de voorzet, ja, die is vanzelfs op maat. En Mark de Vries, die zet ONS op een verdiende voorsprong. We hadden dan goed 12 minuten spelen. En de vraag is dan, welke kant gaat het duel uit? Voor eerst is het voornamelijk ONS wat de klok slaat. En 4 minuten na de treffer Mark de Vries en die verprutst hier toch een hele grote mogelijkheid. Het ingrijpen weer vanzelfs prima van Jacob de Vries. Maar je hier volle meer in zitten voor ONS. En er komen meer kansen. Sander van der Heijden, kan die de achterlijnen halen? Nee, die wordt onderbrutsen toch Reinder Slager. Ja, en daar wordt er net fleurig van. Jan Flap die zocht dan al dat Harkemasse Boys nou en dan wat meer uit de schulp kroepen kan en wat gevaar stichten kan. Maar het is Heine Uldrichs, verleden weekend nog man van de wedstrijd, die het vizier net op scherp had. En zo gaan we de tweede helft in met een heel iets verschil. 1-0 nog maar voor ONS. En Harkemasse Boys voelt dat er wel meer te hellen is hier. Bakuna met de voorzet. Boersma leidt waarom en dan van heel dichtbij. Joël Wagenaar, de invaller. Hij verjiet hier te scoren, want dit wie een 100% kans. Een hele wichtige redding van Alegeert de Vries op de inzet van Joël Wagenaar. Maar Jan Flap, de trainer van ONS, zocht dat zijn ploeg onder druk leidt. En daar werd een grote mogelijkheid. Nou de kopkans voor Klaas Kotanus. Er hing het een goal in de loft. En op dat stuit zou een lieke staan meer als terjocht te wijzen. Want Harkemasse Boys speelt het een stuk beter in de tweede helft. Waar we die bal veroveren. En dan, dit moment. De tackle van Heinz Boersma. En de rode kaart voor de spits van Harkemasse Boys. Arnold Herder wordt hier onrekken. En de scheidsrechter zocht hier direct reed in. En dat betekent dat Harkemasse Boys krijg als een weekend jaren weer met 10 man verder mat. Doe kon ze het hebben, want doe hellen ze nog een punt. Maar hoe is het nou in deze derby? Johnson Bakuna maakt het roemte en daar staat clear Raymond Bolt voor de gelijkmaker. Nee, het is weer Alegeert de Vries die het reddend optreden kan en ONS in de wedstrijd houdt. En ONS komt er maar moeizaam uit, maar als ze druk komen is het gevaarlijk. Mark de Vries in inzet wordt keert op de doellijnen terug Jelmerslager. En dus kabbelt die wedstrijd naar de eindta en is het nog altijd net onmogelijk voor de boys om gelijk te maken. De voorzet hier van Joël Wagenaar die bereikt net in. En dan wordt het een moeilijk verhaal. We zitten in de laatste minuut. Sander van der Heijden, die zocht daar. Martijn Rozenburg, kappen en in de kwarte hoeken. En dan is de wedstrijd definitief beslist. 2-0
in de laatste minuut terug Martijn Rozenburg. Ja, en daarmee krijgt ONS misschien wel wat te volle en Harkemasse Boys wat te min. Maar daar meldt net in om vanzelfs. Maar het is nog net die, want Rozenburg pakt heel onverstandig echt nog een rode kaart. Een helemaal onnodige tackle levert Rozenburg de rode print op. En dat kan hem de wedstrijd in Ajax wel eens kosten. En zo eindigt deze derby in 2-0 voor ONS. En is het voor Harkemasse Boys weer zoer. Ja, de opluchting wie er dus bij ONS, de kater bij Harkemasse Boys. In het veld onderkoolwegen, maar op de ranglijst de nummer 1 en de nummer last. De reacties op deze merkwaardige derby. Slecht voetbal, veel strijd, veel beleving, rode kaarten, alles zat erin. Dus ja, dit is het prototype derbyvoetbal. Verkeerde uitslag. Net alleen een verkeerde uitslag voor ons, omdat het 2-0 weer, maar misschien ook wel iets beetje op basis van het spel. Ja, ik heel eerlijk ben, Harkema drijft jou een keer echt gericht op een goal zitten en via dus alles oer of nijst. Ja, en dan als het oer of nijst is, dan maken ze nooit een doelpunt. Dit is echt ongelooflijk. Van 3 meter afstand, kopbal zitten, vrij voor de keeper. Ja, ik treed in herhaling ook 6 van we gaan hier denk en dan scoren. In mijn beleving weer een hele lichte overtreding. Waar ik zo'n er een meter 50 van nou, rekken er herder op een skoeg. En ja, hij had manier gereerd. Verleden week kwam Harkema ook met 10 man te spelen, stonden ze 3-1 achter. Dus toen had ik zoiets van potverdorie, dit stond wel niet. Maar ja, ze gooiden er nog een schepje bovenop en de jongens hebben echt fantastisch gestreden. Groot compliment voor Harkemasse Boys. Ja, vandaag is het niet goed, alleen ja, de beloning is wel heel prettig, zeker met zoveel mensen. Dus ja, is op zich wel heel lekker. Na zo'n wedstrijden is ONS de koprenner met 14 punten op basis van het doelsaldo. Het is spannend in de top, want de nummers 5 en 6 kunnen ook op 14 punten komen. Harkemasse Boys wacht het nog altijd op de eerste oerwinning en stiet nou onlinnig onderaan met 3 punten. Ja, ONS Harkemasse Boys wie dus een echte Frieske derby, maar in de eerste klasse van het snijsvoetbal wie het ik weer raak. Wolvergeer de Jouwer. De Aroene Wieken kwamen we al verskate Frieske ploegen in deze klasse zin. De Jouwer nog net en daarom rjocht ze we deze week op de jongste ploeg van alle eerste klassers. Met een gemiddelde leeftijd van 22 jaar kun je met rjocht oer een selectie van broekjes praten. Iemand springt wat dat onbelangrijk uit de toon. De 33-jarige Björn Schilder. Huppakee, goed zo, de schaar hè? Ja. Snijtemoorn bij de familie Schilder. Hoyt voetballet nog even maar de band voordat hij voortmaat voor de wedstrijd. Maar de rol van Hoyt is net alleen thuis van toepassing. Want de selectie van de Jouwer is zo jong dat Björn Schilder hem ek op de club een soort van Hoyt vielt. Nou, ze noemen me zelfs opa. Dus ja, slaat die generatie maar alvast even over. Dus nee, ik ben gewoon de opa van het elftal. Met mijn 33. Maar nee, ik heb het wel hartstikke goed naar mijn zin met die jonge gast hoor. Ja, nou even afgelopen. Krijg ik nog een dik kus voor jullie? Nou. Veel plezier. Als de raaskiernaam is van het thuisfront de auto in en naar de wedstrijdbespreking van trainer Gerry Skouwenaar. Gewoon je stiel de best doen. En het speelveld ervoor zorgen dat je het speelveld bij balbezit van de tegenstander niet te groot maakt. Dat je gewoon goed inzet. Hey, dan gaan we inpakken en we gaan wegwezen. We gaan 3 punten ophalen. Nou, ik zal die er maar even uithalen voor jullie. Is niet nodig, heb je een? Nee, ze zijn wel iets ouder dan 5. Jij moet maar rijden, Björn. Ja, we kunnen moeilijk op de brommen naar Wolvenga, hè? Gerry, de jongste ploeg uit de eerste klasse. Hoe blijft het best dat het al nog 31er tussen rent? Ja, dan kan ik in ieder geval nog een keer een beetje op niveau praten. Hè? Nee, wat hartstikke leuk. Dat in ieder geval Björn is wat dat betreft, daar doe je op, denk ik. Ja, Björn is wat dat betreft gewoon een goede aanvoerder in het veld. Hij is gewoon een leider en ja, natuurlijk in het veld is dat een verlengstukje van de trainer en daar ben ik heel blij mee. 3, 2, 1, ja! Kom op! Hey. Succes! De wedstrijd tussen Wolvergeer en de Jouwer is net alleen een Frieske derby, maar ook een topper in de eerste klasse. De Jouwer stiet derde, Wolvergeer vijfde. En beide ploegen willen maar wat graag aansluiting houden bij de top. Na 20 minuten baat de wedstrijd los. De Jouwer krijgt een strafskop na een licht drukkerke van een van de Wolvergeer-spelers. De thuisploeg is het er vanzelfs net mee eens, maar Martijn Dijk die weet wel riet met boetekanske. Niet onderhand voor de Jouwer, maar nog geen 3 minuten later gaat het helemaal mis.
Björn Schilder vervult onbedoeld de haatrol in het toneelstukje van Wolvergem-aanvaller Jacco Veenstra. Die maakt het een zwalbe, maar de skiesjochter jouwt een strafskop. En dat net allingig. Het is ook reed van Björn Schilder. En in de herhaling is het goed te zien. Er is wel licht contact. Maar de aanvaller van Wolvergem, Jacco Veenstra, gaat wel heel makkelijk naar de groen. En de frustratie is groot bij Schilder. En wielst Sjouke Oosterling de strafskop binnen zit en Wolvergem daarmee op 1-1 zet, zie ik het Schilder de kleurkamer op. Nou Björn, dat is lekker. Ja, zeker lekker. Godsamme. Sorry. Piep. Ja, volgens mij gebeurt er gewoon helemaal niks. En ik weet niet of jullie het erop hebben staan. Maar ja, ik zou het graag terugzien. Want volgens mij loop ik gewoon daar en doet hij gewoon zijn been tegen mijn been en hij gaat gewoon omvallen. En volgens mij was het nog niet eens in de 16, dus ja. Sowieso een beetje apart dat hij en rood en penalty. We binnen amper bekend van de ene rode kaart als er opscoren is op het veld en er een tweede rode kaart volgt. Rudolf Top van Wolvergem is het bokje. En ik hij kan douchen. Maar het zien toont de Jouwer aan de betere ploeg te wijzen. Martijn Dijk maakt het op fraaie wijze de 2-1 en Schilder is krek op dit weer boeten om zijn eigen feestje te vieren. En in de tweede helft zet de Jouwer terug. Het wordt 1-3. En even later valt ek de 1-4. En dus kan Björn Schilder restig een sigaretje opsteken. Ek zonder zijn routine blijven de youngsters van de Jouwer oerijn. Omdat we dat misschien ek net te huts is. Want als je achterin zo verdedig je, dan liet je Wolvergem wel heel makkelijk dichterbij komen. 12 Jouwer en de thuisploeg loopt er nog in. En ter jochte staat toch blikken, want ze komen haast nog dichterbij. Jacco Veenstra, man van de goal van Krekt. Een minuut later op de peel. In de rebound mist Jean de Ruiter. En zo bloedt het verschil 2 doelpunten. En Krekt voor tijd komt de opluchting bij de Jouwer. Johan Lems bepaalt de eindstand op 2-5. Even billen knijpen, maar goed, daarna maakte het ook vrij snel, hadden we de boel alweer onder controle en de 5-2 is natuurlijk klaar dan. Drinkt ze toch aan een bierkop? Ja, ik denk dat Chis en ik zo meteen maar even een treetje bier moeten regelen voor die jongens. Hebben ze wel verdiend. De staan in de eerste klasse. FVC won dit weekend de toppertje in Erika met 2-0 en stiet nou bovenaan. De Jouwer is toch de krize 5-2 overwinning op Wolvergem klommen naar het tweede plak. In de middenmoot vinden we Wolvergem, Frisia en Burgum en onderin bleef de OMB het regenhouden. De rechtste steen 1 naar laatste. Volleybal dan. Volleybalclub Snits is dit weekend met de competitie uiteenzet. Door het afschaffen van het play-off systeem spelen de vrouwen nou een dubbele competitie. Dit weekend staan zowel voor Sneun als Snijn een wedstrijd op het programma. En elke nien is benijd of de volleybalster ik dit hier meidwaan kennen voor de prijzen. Misschien is de verwachtingsnijd verrassende tweede plek van verleden hier nog wel heel hoog bij de boetelwacht. Maar volleybalclub Snits had 2 jaar een route uitstippelen om naar de top te werken. Maar nooit succes van verliezen hier kan vaak van deze koers afweken worden. Ik heb het al vaker gezegd, we blijven gewoon in dat wat we op de lange termijn hebben als doel gesteld, blijven we verder gaan. En dat betekent dus weer positie 1 tot 4. Vorig jaar was het gewoon rondom de 4e, 5e positie, dat moet je kunnen redden. Nou, dat werd een uitschieter uiteindelijk naar de tweede plek, wat natuurlijk fantastisch is. Maar ja, we blijven toch wel met beide beentjes op de grond. De tweede plek van verliezen hier joeg jocht op Europese deelname. Maar toch de minder financiële situatie waar er van afjongen. De hele simmer is er werken om het budget van de vereniging op te krikken. Maar bleef de vraag of dit wat opsmieten had. Ja, eigenlijk net. Het is wel spietig. Maar de realiteit is dat wij, uw sponsorcommissie ontzettend hun best doen. Ik ben zelf ook nog maar een aantal mensen in gesprek geweest. Maar het zit op het heden bij het bedrijfsleven net echt makkelijk om sponsoren te vinden. Nee. Maar we hebben toch, ondanks dat, hebben we toch een breed aantal wat lietsere sponsoren toch binnenhalen. Dus ik hoop dat we toch dit hier toch wel wat extra sponsoren krijgen. Ik door de uitstraling van VC Sneek. Door de krapte onhield wordt er een beroep die op een saneemde vrijwilligerstatus van de speelsters. Ja, dat is het beleid. Wij halen je net van boeteloon en net 4 voet. Boven dat we betellen de dames ik net. Ze krijgen geen salaris. En ik vind dat een groot compliment aan uw dames dat zij op het hoogste niveau acteren. De eredivisie is maar
En hij dan vergelijken wat bij andere sporten wat er gebeurt en wat er betellen worden moet. Nou, dan heb ik groot respect voor u dames dat zij eigenlijk voor helemaal niks hun sport staan te beoefenen. Ik ben nog echt een sportlui. Wichtig voor de volleybalclub Snits is dat de ploeg bijna op leun is. Alleen de Saskia Bos is om reden van studie er net meer bij. Voor haar is de 60-jarige Marit Jasper uit het vierde bij de selectie komen. Ja, ze speelt bij Jeugd Oranje. Ja, daar gaat ze ook in mee. Dan gaat ze proberen in januari zich te kwalificeren voor de EK. Dus ook daar heeft ze een heel druk programma. En dat is heel goed afstemmen met de trainers daar, maar dat komt goed. De Jiperingswedstrijd tussen Jonsje en Pilpoes begon maar winst in de eerste set van Snits. Mooi 24-23. De tweede hier nooit de gasten mooi 8-24. Hier de derde set. En het punt voor Snits zetten staan op 21 centje. Serve van Marit Jasper. Snits dit in deze fase even knap te spelen. Dan is dat het blok van Nienke Oud en Marta Malta. 22 centje. Snits komt dan op setpoint. Ze rennen uit naar 8-24. En binnen wij om een 2-1 voorsprong te nemen. Weer het goede blok voor Snits. En dan kan Snits de ongeval weer oernemen. En is het Klaske bij de midongeval. En zo zit de tweede set in de boeze. 2-1 voor de Snitsers. Door het ontbreken van spelverdeelster Michelle Bult bij de Snitsers gaat er nog wel eens wat mis. In de vierde set verspillen de vrouwen een 24-22 voorsprong. En viert het automaatje. Hier wordt het 24 gelijk. Maar het tromp naar de serve. Dan de ongeval van Pilpoes gaat langs het blok van speelverdeelster Nienke Oud en Marta Malta. 24-26. Setpoint voor Pilpoes. En dan neemt de druk daar. Ongeval dan van Snits. Kan goed paast worden van Pilpoes. De midongeval kan net verdedigen worden. Stiet het twaggelijk in sets en moet er een beslissende vierde set komen. En daarin komen de Verstedse vrouwen te kwad. Hier is het nog de middelval van Klaske Sikkers die te staan op halve fjitje brengt. Maar de matchpoints binnen voor Pilpoes. Roos van Wijnen met de serve. En dan is de boetenongeval te machtig voor het blok van Klaske Sikkers en Venna Soinstra. Snits hier winnen kennen, maar voor sommigen dat in de vierde set te doen. We hier hem eigenlijk voor het griepen in de vierde set. Het was 24-22. En het twee lullige foutjes en de kopjes gaan naar beneden en je flant die set. En de vijfde set kunnen we volgens mij daar net dusdanig goed in zetten dat dat dan weer goed komt. Maar gelukkig juist de spelende vrouw van Snits werd de uitwedstrijd en Eurospet uit Almelo waard woen. Maar 3-1. Yvonne Kassenberg is Nederlands kampioen marathon geworden in de leeftijdsklasse 34+. De hutterinster uit Ljouwert wie in Eindhoven met grote afstand de beste. Ze eindigen haast 10 minuten voor de nummer 2. Maar de tijd van 2:47:42 verbeteren ze ook nog eens haar persoonlijk record met 2 minuten. En de mooie van roeiploeg Treves 2 uit Oudeboom in Amsterdam Nederlands kampioen sloeproeien worden. In de Amsterdamse Grijften gaat de strijd om de nationale titel tussen 2 Frieske ploegen. De orenkanshaver wie Joet en Makkie uit Frencher. In Midwaar helden de Boansters 4 minuten in op de Frencherters en waren daarmee de nationaal kampioen. Lang net alle sportverenigingen wie blied met het jest waren dit weekend. Maar voor de organisatie van het Iepen NK Surfen op Lauwersmar wie het ideaal. Huddewien en flinke golven zorgen ervoor dat surfers uit binnen- en buitenland surfen kunnen op topniveau. We volgen het Frieske talent Terde de Jong. Het is een thuiswedstrijd voor de 22-jarige Terde de Jong van Verwet. De Fries waard zo'n keer Nederlands kampioen bij de jeugd en 1 keer zelfs deelt eerste bij het wereldkampioenschap. Tede komt uit op de onderdelen formula en slalom. De disciplines waarbij het vooral draait om de snelheid. En snelheid, dat kunnen de service maatje dit weekend. Want het waar, dat liet haar net in de steek. Hoe binnen de omstandigheden? Ja, de omstandigheden zijn prima, zoals je moet zien. Het waait lekker, het bloot droeg. Er is misschien nog wat meer wind erbij, dus dan kunnen we het net beter treffen. Want wat voor onderdeel komt zo aan nu? Ik kom uit voor de slalom. Het waait Joert genomen om de discipline slalom te doen. En dan hebben we ongeveer een week of 4 uur nodig. Nou, dat waait het nou, dus we kunnen nou mooi slalom en zien hoe het komt. Ik sta nu tweede in deze klasse en hopelijk kan ik die resultaten volhouden.
Dit weekend wordt er surft in 3 verschillende disciplines. Formula, slalom en freestyle. Bij de eerste 2 gaat het dus om de snelheid, bij de laatste om de trucs. Het binnen 2 stielen die je net met elkaar vergelijken kunnen. En dat smiet wel dus wat discussie op. Binnen, maar ook boeten de surfrood. Want ja, wat is nou spectaculairder? Ja, dat is een goede vraag. Ik denk als het mij vraagt is, dan zeg ik slalom. Dat is zeker spectaculairder. Als het een collega van mij uit de freestyle vraagt is, dan zeg die deze freestyle is spectaculairder. Ieder zijn eigen dingen en ik denk dat we allebei liefdevol vinden. Beide willen dit weekend in alle gevallen goed verteenwoordigen. Van Tere de Jong krijgen we een lietse demonstratie. Hoe het er bij de slalom en ook bij de formula ontakt. En nee, deze beelden zijn net versneld. Ik denk dat iedereen wel geboren wordt als freestyler of als slalom, maar dat klinkt een beetje raar. Maar vanaf het begin merk je al van, goh, dat vind ik leuk en daar ben ik goed in. En daarbij komt, ik ben 1,94, ik ben vrij lang. En juist toch wel dat bij freestyle het vaak wat lichtere mondjes binnen. Hè? Die ben wat behendiger, die kennen wat makkelijker hoe bij. De gruttere, langere jongens, man, die zitten toch vaak wel in de racewereld. Wat binnen die ambities nog binnen deze sport? Ja, dat is toch wel om Nederlands kampioen te worden in een van beide klassen. Ik vind beide heel mooi, formula en slalom. Ik wil daar ook een keuze in maken, dus ik kan net zeggen van ik wil eerst de derde worden beide eigenlijk. Dat is zeker mijn ambitie. Vorig jaar was ik in de formula, dus toen zie ik het dichtbij. Dat is zeker een van mijn ambities. En daarnaast probeer je internationaal met de top mee te komen. Want Nederland doet het goed. Maar zeker Polen en Frankrijk die spannen nou de kroon. En dit is toch wel eens tijd dat Nederland derde weer eens in de top mee doet. Voor de Jong is het dit weekend net zijn beste optreden. Hij werd derde bij de formula en 4e bij de slalom. Net de Verweter namen hier en daar iets te volle risico en daar trok ieder een paar keer onderuit. Onder het materiaal had het in elk geval netline, want Tere de Jong wordt sponsoren en beschikt daar toch over topmateriaal. Dit is een exemplaar uit Amerika, een echte Formula fin. Had ik speciaal bouwen laten. Full carbon, hoe griezelig duur. Maar door deze fin weet ik zeker, hier ben ik wel mede gedeeld eerste van de wereld mee worden. En onder zo'nvoudig Nederlands kampioen. En dat had deze fin me wel bedacht. Door de Huddewien was het surf-evenement dit weekend een groot succes. Voor de surfers zelfs, maar vooral ook voor het publiek. Wauw, dat lijkt het me mooi werk. Dit weer de sport van Mandy. Maar waasdie ben we er alweer. Het wordt een bijzondere wedstrijd. Waasdie 17 oktober in het Abel Lenstra stadion. Trainer Foppe de Haan neemt het met de allerbeste Friese voetballers op in de selectie van Marco van Basten. En Omroep Friesland is erbij. Van Jalve Zoon Au de tarierings en van Sanoer Au live de wedstrijd op televisie. Waanzien dus hoe je niet te missen van Foppe versus Marco. Nou dadelijk is er het Nijs in Joet. Ik wens je een hele mooie junta. Doeg!